Meesken uit Achtkarspelen smoken als een squastien. Uit onderzoek had blijken dat de gemeente op plak 2 van Frieske gemeenten stiet met zo'n 17% van de inwoners die het smoken. Meest oktober in 2008, de mannen die in teken stiet van ophouden met smoken, is het tijd om te jaren hoe de meesten in zijn rust vinden hoe ze het oktober denken. Doe ik net aan mij. Nee. Ik ben daarmee bezig. Maar ja, toch nog even af en toe wat. Hè? Het is een gewoonte en verslaving. En dat is wel even lekker. De eigenaar van de plaatselijke tabakswinkel had ontnota net het idee dat zijn winkel rastiger is tijdens oktober. Ja, nee, dat valt best mee. Dat valt mij wel 1 en 2 wijzen, maar dom zit dit vrij goed. Dus, voorgaande jaar niet in januari, dan houden we op 1 december en in februari zitten we weer normaal omzet. Maar dat is wel heel verbied. Dus dit net ook wel, ik kan gewoon met die dieren wil ophouden. Doch binnen de meesten die het oktober wel een goed idee vinden. Nou, het is een goed initiatief. Alles wat bijdragen kan tot stoppen van roken vind ik positief. Als het voor iedereen helpt is natuurlijk vers 2. Je hebt altijd verstokte rokers, maar ja, alles wat bijdraagt is mijn naam. Dat is wel goed, ja. Ik zal altijd gewoon wijzen die trouw komen. Ja. Zelf heb ik van doel om te stappen. Nee, ik kan net. Nee, zo wanneer ik kan ook geen intentie om op überhaupt te gaan stappen.